Gucci mensen. Ja, wie heb hier voor een gloednieuwe video? Nou, je kan lezen aan de titel. Vandaag hebben we episode 13 van een Pop de Balloon. Mensen, ik wil niet te veel praten, we gaan direct erop in. Het is een woman edition. Vrouwen gaan poppen, ik heb heel veel ze geregeld. Mijn taak is hier om een match te vinden. Vergeet me niet te volgen op elke social media platform. Vergeet niet te abonneren als je nieuw bent, want het kost 0,0000 cent van je om die video te liken. Dus laten we dat doen. We gaan even timeren. Klaar? Oké, let's go! Nou, mijn favoriete zin. De dames mogen komen. Kom maar hier staan, pas op. Kom maar hier staan. Sleutje aan. Mooi. Zoals jullie zien, nou gaan ze vragen. We gaan een beetje. Ik wil even weten. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een man? Ik ben Maya, ik kom van Zeeland. Ik werk bij Ducardi. En ja, gewoon verzorgd en net een lieve jongen. En ja, die wel gewoon een doel voor ogen heeft dat. Duidelijk. Vertel, wat is je naam, wat doe je dagelijks leven, wat verwacht je of zoek je in een man? Ik ben Celine, ik ben 18 jaar, ik kom uit Ede. Ik kom hier eigenlijk voor entertainment, ik zoek niet echt een man. Maar ja, ja. Gewoon babbeltje maken toch? Ja, oké. Okay. Ja. Voor de motion, zo mensen zeggen. Vertel. Ja, ik ben Celine, ik kom uit Antwerpen. Ja, wat zoek ik in een man? Ik zoek niet echt een man eigenlijk. Ik kom hier ook gewoon voor plezier. Dus ja. Is het een plezierplatform geworden of zijn we echt hier voor matches? Ik vraag me af. Maar oké, vertel. Nou, ik ben Viralina en ik ben 18 jaar, ik kom uit Den Helder. Wat ik zoek in een jongen is gewoon loyaliteit. Dat was het. En respect, heel veel liefde, lol. Ja. Lol? Ja, lol. Ik hou ook van lachen. Ja. Je was er natuurlijk al in aflevering. Wat is met je match gebeurd? Waar is hij? Zijn jullie nog... Daaruit. Duidelijk. Oké, vertel. Ik ben Peroska, ik ben 20 jaar, kom uit Groningen. Ik werk in een schoonmaak en wat ik zoek in een jongen is ja, gewoon loyale jongen en minder agressief. Ja, dat was het wel. Dat is heel specifiek, die minder agressief. Heb ja. Je, is je vorige... Ja, allemaal wel. Dus misschien nu niet. We zullen zien. Ja. Vertel. Ik ben Wendy, ben 29 uit en kom uit Groningen. Wat zoek je of verwacht je van een man? Meer lief, aardig, gewoon interessant, gewoon leuk. Zorgzaam. Ja. De basis. Ja, de basis, ja. Duidelijk. Nee, dames, ik heb een paar heren voor jullie geregeld. Hopelijk vallen ze in de smaken voor jullie. Gaan we direct erop in. De eerste guy mag komen. Kom maar hier staan. Wat vind je ervan? Dat was wel snel, man. Shit. Ja, ik had eerst hoop natuurlijk. Ja. Die man popte. Ik dacht, hé, we hebben iets hier. Ja, dat dacht ik ook. Maar het ging best wel snel. Nee, vertel. Wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een dame? Ik ben Angelo. Ik ben 20 jaar. Ik kom uit Almelo. Wat ik doe in het dagelijks leven, ik werk als stratenmaker. Daarnaast gym ik ook gewoon fitness. En wat ik zoek in een vrouw is loyaliteit, communicatie en zorgzaamheid. Oké, duidelijk. Oké, wat is je type eigenlijk? Ik heb niet het type, man. Oké. Ik zoek gewoon een vrouw die mijn energy matcht, toch? Innerlijk meer, de vibes. Ja. Oké, nu zullen we één voor één gaan vragen waarom ze hebben gepopt. Even mee. Ja, toch. Waarom heb je gepopt eigenlijk? Ik hou niet van chubby, man. En dat is niks naar jou of zo, maar gewoon in het algemeen. Verder. Chubby? Ja, een beetje gezet. Wat bedoel je met chubby? Je bedoelt hij is misschien... Nee, okay. Dat. Is dat de enige reden? Ja. Daar die tattoos loef ik wel. Dankjewel. Ja. Is zij wel je type? Nee man, ze is niet mijn type. Waarom niet? Wat maakt haar niet jouw type? Ja, ik weet niet man. Ik loef haar vet ook niet man. Nee? Nee. Is met ieder zijn stijl. Maar iedereen heeft zijn eigen stijl toch? Nou, maar dan de volgende. Ja. Vertel, waarom heb je gepopt? Het is gewoon niet mijn type.
Het is wel een mooie kledingstijl, maar het is niet iets waar ik op zou gaan vallen. Dat was het eigenlijk. En wat maakt hem niet jouw type? Gewoon. Ik kan het niet echt beschrijven, maar ik zie hem gewoon niet zeg maar naast mij lopen. Dat is het. Maar is er iets af, want ik wil specifiek weten wat jou heeft laten poppen. En het eerste wat me ook opviel waren de schoenen eigenlijk. Want ik heb de schoenen zelf ook, maar deze zien er zo kussenachtig uit. Is het? Dus allemaal die schoen kussenachtig eruit zien? Nee, het lijkt een beetje op sloffen. Ik heb die schoenen zelf ook, maar ze zien er niet zo uit. Dus omdat het niet uitziet als de jouwe, dan pop je. Nee, maar kijk, ze zien een beetje uit als sloffen, zo. Van de voorkant. Daarom heb je gepopt? Nee, maar niet alleen daarom, hè. Ook gewoon omdat ik het niet... Het is gewoon niet mijn type. Ja. Is zij wel jouw type? Ja, man. Zeg je wel eerlijk. Nee, het is een gemiste kans. Man. Verder. Waarom heb jij gepopt? Ja, hij is niet mijn type. Oké, dames, laten we die type even de deur uitgooien. De mensen willen specifiek weten waarom hij niet je type is. Het is zijn kledingstijl. En hij is ook niet lang. Ik wil een man van 1,85 en erboven. Ik moet mij veilig voelen. Minimaal? Ja. Oké. Ja. Dat is de enige reden? Zijn lengte dus? Nee, zijn kleding. Kijk, zijn tatoeages zijn wel mooi. Ik hou van mannen met tatoeages. Maar die kledingstijl, nee man. Mm-mm. Wat had hij beter kunnen doen? Ik zie persoonlijk verkeerd. Gewoon ja, zwarte. Ja, jeansbroek, mooie schoen. Nee, ik hou sowieso niet van zo'n schoenen. Ik ben meer voor Jordans en ja, dat soort dingen. Die t-shirt, ja, nee. Die doodhoofd erop en zo. Nee, maar niet mijn ding. Ik heb niet sowieso zonnebril. Die haar. Ik ben meer voor braids en dreads en zo. Dus, nee. Wat vind je ervan? Ja, ze mag een mening hebben, toch? Als het dat haar type is, dan is dat jouw type. Maar eerlijk, is zij wel jouw type? Nee man, ze is niet mijn type. Ik val sowieso niet... gewoon ik val sowieso niet op zulke type. Ook niet die broek, ook niet die fit man. Nee, gewoon. Maar ja, iedereen heeft zijn mening. Hè? Gewoon heel toch. Oké, dus je wordt een dame die een strakkere broek aan heeft. Ja, gewoon een vrouw die een beetje ook dress gewoon. Een beetje mijn stijl gewoon. Want ze zegt net dat het niet haar stijl is. Gewoon een beetje mijn stijl. Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Om je wenkbrauwpiercing. Mijn wenkbrauwpiercing? Ja. Was daar mis mee dan? Ja, ik vind dat echt lelijk. Ja, niet mooi. Lelijk, ja. Maar verder eigenlijk... Ik vind jouw outfit helemaal niks mis mee. Dankjewel. Je haar, ik vind je haren leuk. Je hebt een mooie kleur. Tatoeages zijn gewoon daar, dus... Dus alleen die piercing. Ik vind die piercing echt, dat vind ik echt jammer, ja. Ja. Maar zou je het weg kunnen halen voor haar? Dat vraag ik al niet eens. Ik zou niet mijn uiterlijk voor een dame veranderen, man. Daarom. Oké, nee, dan houden we hem hier. Oké, vertel, wat is je naam? Heb je gepopt? Ja, ik ben Piroska. En je bent gewoon te schattig. Te schattig? Te schattig. Ja, ik wil gewoon een... Ja, je valt op bij een man die een beetje gewoon een blik heeft. Kijk, als ik naast jou loop, zeg maar, en we lopen bijvoorbeeld in de stad, en er kijken jongens naar mij, je kijkt gewoon te lief. Normaal ben je oprecht niet mijn type, maar ik weet het niet. Ik zie het niet echt. Maar wat voor blik moet hij geven? Moet hij die hele dag boos rondlopen? Moet ik dan de hele tijd boos kijken? Ja, kijk eens boos. Ik kan het serieus doen. Oké. Nee, eigenlijk alleen zijn blik, zeg maar. Trek jou niet aan. Nee, maar verder is een mooi jongen. Dankjewel. Is zij wel je type trouwens? Nee man, ze is niet mijn type. Ik val meer op vrouwen met een tintje, toch? Oké, want ik had niet gevraagd. Is zij je type? Jawel, zij is wel mijn type. Oké. Nee, duidelijk. Vertel, waarom heb jij gepopt, trouwens? Ik vind hem niet aantrekkelijk. Wat maakt hem niet aantrekkelijk voor jou? Niet echt mijn smaak. Waarom is hij niet je smaak? Ik zou niet echt snel opvallen op dat moment. Maar what is off? Ja, sorry. Die mensen willen weten specifiek waarom. Ik weet niet, ik vind hem niet echt aantrekkelijk dat het echt meer voor mij past. Dus hij is helemaal niet jouw type? Nee. Ik kom zo bij dat. Ik kom naar achter, want het is niet zo, het is nog steeds niet... Is het duidelijk voor jou trouwens? Ja, pa zei wel duidelijk gewoon, toch? Ja, was het... Ja, begreep ik niet zo, man. Dan gaan we terug, nee. Als hij het niet... Het moet ook duidelijk voor hem zijn. Verklaar je nader, vertel meer. Wat... Kijk, als iemand aanloopt, dames, is er iets off. En dat weet je. En dat wil ik nu horen van je. Ik zou... Nee, ik weet niet. Ik vind hem niet echt... Op dat moment echt van wauw of zo. Nee, ik
valt er niet op. Dus je vindt hem niet mooi? Nee, ik vind hem niet mooi. Nou. Het is niet zo goed nieuws. Nee, ik zie het, man. Je ziet het toch? Ja. Voel je het ook? Voel je het ook dat het niet slecht nieuws is? Nou, niet per se slecht nieuws, maar ja. We hebben allemaal een eerlijke mening gegeven. En dat respecteer ik gewoon. Ja, sowieso. Dus als ik het goed heb, waren twee dames wel je type. Onder andere zij en de dame in denim. Ja, man. Nee, maar het is niet gelukt. Het is niet gelukt, helaas. We gaan hem dan in de volgende keer misschien. Ja, toch? Rustig aan. Rustig aan. Zo'n goede gast laten jullie gaan. Dus wat als hij je Prince Charming zou zijn? Hey, rustig. Nee. Geen woorden voor, nee. Geen woorden voor, duidelijk. Oké, nou, de volgende guy mag komen. Kom maar door. Dames, natuurlijk, kijk altijd. Die man was nog niet eens hier. Hij was nog niet eens hier geland. Hoort erbij, broeder. Vertel, wat is je naam? Wat duurt een dag? Daarom wacht ik altijd eerst even af. Dat is goed, broer. Wat is je naam? Wat duurt het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een vrouw? Ik ben Gini, ik ben 22. Ik doe een dagelijks leven, zit ik nu momenteel in een opleiding. Wil je er meer van weten, ja, dan moet je daarna sturen. Ik zoek in mijn vrouw, ja, respect. Loyaliteit is wel een van mijn hoogste dingen dat ik zoek in een vrouw. En een vrouw die alles goed op een rijtje heeft, natuurlijk. Oké. Okay. We hebben één ballon over. Ik mik op die ene. Maar laten we nu even kijken waarom ze hebben gepopt. Loop even mee. Nou, wat is je naam? Waarom heb je gepopt? Mijn naam is Celine. Waarom heb ik gepopt? Ja, kijk. Jouw uitzicht is wel mooi, maar ik val niet op witte mannen. Stoort niet, snap ik. En voor de rest, ja, die accent. Ik val sowieso niet op Belgische Limburg. Accent. Ja, nee. Nee, dat maakt niet uit. Limburg, ieder zijn mening. Nee. Ik heb liever gewoon... Ik moet een man horen als ik hem hoor praten. Geen snap kleine ik. Meisje. Ja, sorry. Je vindt dat zijn accent een kleine meisje... Nee, niet per se, maar ik moet gewoon horen aan mijn man dat mijn man is. Ik moet geen kleine meisje... Ik hoor sowieso elke dag Antwerpse accent en Belgisch, dus ik heb liever een Hollandse accent. En voor de rest, kijk, ja, gewoon een mooie jongen, hoor, maar niet mijn ding. Is niet erg. Stoort niet, zoals nee, stoort niet. Dat vind ik grappig. Vertel, wat is je naam? Waarom heb je gepopt? Nou, mijn naam is Vidalina, zoals ik in de vorige aflevering ook zei. Ik val niet op wit. Maar ja, je bent wel echt mooi. Maar ik voel het niet voor mij, zeg nee, maar. Nee, snap ik. Heb begrip voor de eerlijkheid. Ik ben wel echt een mooie jongen. Of dank man, je. Ja. Insgelijks. Wat ik wat dame. Jouw man, man, ja. Sorry. Jij ook man, natuurlijk. Klein meisje. Trouwens, de vraag is natuurlijk, is zij het type? De eerste dame. Als ik eerlijk moet zijn, ga ik er niet vooruit, ja. Oké. Okay. Zij? Kan aan gewerkt worden, inderdaad. Oké. We zien wel. Oké. Vertel, wat is je naam? Waar heb je gepopt? Bij mij, waarom ik gepopt heb. Ik val niet al wit. Ik wil gewoon mijn zus en mijn aunties hebben. En ja, verder ben je wel echt gewoon netjes en mooi. Dat wel, maar ja, trek me niet aan. Is niet erg, snap ik. Duidelijk. Hou even je ballon aan. Waarom heb jij gepopt? Zijn accent. Het zou wel wat dieper zijn, maar zijn accent. Sorry. De Belgen zijn niet zo gewild hier blijven. Lijkt maar niet. Ik vind het zonde. Kan gebeuren. Oké, vertel, waarom heb jij gepopt? Ten eerste val ik niet op white. En hij laat me een beetje denken aan die 2020 TikTok boys. En daar val ik echt niet op. Nee, sorry, daar val ik echt niet op met die fluffy haar en zo. Mij, ja. En dan met die twee strepen op de wenkbrauw val ik ook niet op. En toen viel die sokken ook op. Je hebt zwarte sokken aan. Wat heeft sok te maken met de persoons eigenschappen? Ik heb er niet op bezorgd uit, maar dat kan gewoon niet. Dat is serieus. Maar die sok zie je nu niet? Nee, nu niet. Je hebt wel echt ver gekeken. Ja, want kijk, ik zie het toch van afstand. Dus dat valt gewoon op. Ja. Yes, dat doet u dus niks voor mij. Je ziet er wel verzorgd uit, maar het zit gewoon niet met type. Begreep ik. In orde. Is zij wel je type? De attitude staat mij helemaal niet aan. Ja, begrijp ik. En qua uiterlijk? Qua uiterlijk zit je goed. Dankjewel. Toch wel. Dankjewel. Nou! Vertel, wat is je naam? Waarom heb jij niet gepopt? Nou, mijn naam is Proska en ik heb niet gepopt omdat ik wel meer over hem wil weten. Ja. Dus qua uiterlijk trekt hij je wel aan? Hij is een mooie jongen, maar...
Ja, hij is België, 7 uur reizen van mij af. Dus ja, dat zit me wel een beetje... Zo'n lange reis, inderdaad. Maar als liefde... Kijk, voor liefde moet je wel stappen maken. Je moet een beetje rennen. Oké, vertel. Nou, de bedoeling is eigenlijk... Zij heeft natuurlijk niet gepopt. Klopt. Is zelf wel je type. Ik ga eerlijk zijn. Die vlindertattoos, ik weet waarvoor die staan. Dat betekent vrijheid. Dus ik ga die ballon van jou toch moeten poppen. Het gaat over mijn opa, oma en mijn tante die overleden zijn. Ja, en voor mij... allemaal andere betekenis. Andere betekenis, ja. De wetende die ik erdoor... Nou, daarvoor wetende, ik heb een paar vrouwtjes met vlinder gehad, dat staat voor vrijheid en dat is nooit goed gekomen, ga ik zo zeggen. Maar nu iedereen heeft hetzelfde betekenis. Ja, snap ik, maar ik ga er niet meer vooruit voor. Maar weet je, jij lijkt op die Matthew van 2016 op Musical, die man. Oei, dus, ik heb je geraakt dus, sorry. Ja. Nee, begrijp, maar je veroordeelt, weet je, tattoos, ik weet, heeft een andere betekenis. Maar ik ga er niet meer op winnen. Ik ben verpest, man. Ik had bijna iets voor je, broer. Als er niks tussen zit, zit er niks tussen, broer. Kom, sta even hier. Ja, dus als ik het goed heb, de enige persoon qua uiterlijk die jou aantrok is Vitalina en Celine. Indeed. We waren de mooiste dames hieruit. Voor jou. En dat klopt. Goed zo. Nee, ik heb geen match gevonden. Dat is niet erg, man. Misschien de volgende keer, man. Oké. Dankjewel. Hou je goed, man. Thank you. Oké. Nou, ik heb geprobeerd. Niet gelukt. Gaan we naar de volgende guy. De volgende guy mag komen. Hallo, dames. Ik heb er zin in. Je hebt er zin in, hè? Je hebt er zin in. Ja, ik heb er zin in. Oké. Yes. Nou. Dat zag ik niet al komen. Bro. Ik zag echt niet al komen. Mank dat. Ah, dit is zo zeer. Mank dat. Kom goed. George, hoe is het? Ja, gaat goed. Ja, prima, George. Wie dat met jou? Goed, prima. Nee, goed, voor de mensen die niet weten. Vertel, wat is je naam? Wat zoek je in het dagelijks leven? Wat verwacht je of zoek je in een vrouw? Ik heet Jorginho. Ik ben 25 jaar. Ik ben half Surinaamse Café de Jans. En ik werk bij Albert Heijn en thuiszorg. Thuisbezorg, sorry. En ik wil een dame met een best friends eigenlijk en een leuke vriendin eigenlijk. Samen graag samen een leuke relatie. Een dame met een best friends? Het kan allebei, ja. Het kan gewoon, het kan allebei. What? Ja, even dames, even niet, we gaan niet lachen. Wat bedoel je daarmee, zeg maar? Ja, kijk, een best friend kan je ook bijvoorbeeld als je samen vaak, als je lang een relatie hebt met een of bevriend. Oh, een lover en een best friend. Ja. Oh, ja, oké. Ja. Oké. Nee, goed. Yes. Ja, iedereen heeft gepopt. Jammer. Ik vind het ook natuurlijk heel kut voor jou in de vorige video van Alicia. Zeker. Daar had je iets over vinden, maar is niet gelukt. Maar daarom heb ik je hier regelen. Want dat. We gaan iets zoeken. Kom, loop mee. Ja. Vertel, mensen, zij is nu pas aangekomen. Vertel, wat is je naam? Wat zoek je in een man en wat doe je in het dagelijks leven? Mijn naam is Luna, ik ben 29 jaar, ik kom uit Amsterdam. Dus je bent ook Amsterdammer? Nee, maar... Oké. Ga maar door. Ja, geen snel. Ja. Ik werk als verkoopmedewerker. Oké. En wat ik zoek in een man, iemand die me ruimte kan geven, waar ik gewoon mee kan chillen. En loyaliteit is ook heel belangrijk. Oké. Okay. Ik vind George, rustig aan. I got you. Oké, vertel, waarom heb je dat gepopt? Hij is niet mijn type. En waarom ben ik je type niet eigenlijk? Mag vragen? Gewoon, niet mijn type niet. Ben ik je te donker of te licht? Nee, dat heeft niks mee te maken. Nee? Nee. Oké. Wat precies dan? Want de mensen willen... Kleding misschien? Uitstraling. Uitstraling. Ja. Ik heb te veel aanstraling gegeven, zeker niet. Nee, maar ik was nu gewoon niet mijn type. Oké, maar wat voor man zoek je meer? Echt meer chic eigenlijk? Ja, zoiets misschien. Beetje net... Ik kan voor de volgende keer, als ik weer meedoe met Pop de Balloon, dan kan ik weer chic kleding aantrekken eigenlijk. Ja. Kan ik je uit eten gaan, snap je? Dan kom ik met de blouse of zo, snap je? En leerschoenen. Je weet het nog nooit. Is niet nodig. Ja. Is niet nodig, nee? Dankjewel. Nee. Okay. De eerste indruk is voor mij heel belangrijk. Daarom. Oké, dankjewel. Vertel, waarom heb jij gepopt? Ik merkte al dat onze vibe niet echt hetzelfde was. Oké. De kledingstijl past ook niet echt bij die van mij. Jawel. Wat je zei over bestie en lover. Ja, dat is wel leuk. Maar ik weet niet of ik dat met jou kan hebben. We kunnen best friends zijn, hè. Maar ik denk niet dat we dezelfde vibes hebben. Ja, maar we kunnen samen gamen. We kunnen samen gezellig gaan. Maar ik hou niet van gamen. Maar wat voor games speel je eigenlijk? Mag vragen. Maar kijk, het enige wat ik heb gedaan is Fortnite. En dat was het. Ik game niet. Oké, en ben je goed in Fortnite eigenlijk? Vraag mag. Nee.
Maar heb je ooit een royaal... Ja, dat wel. Maar ik was niet per se goed of zo. Maar het is gewoon dat ik niet van gamen hou. We zijn wel dichtbij. Ja. Weet me nooit. Ik hou van gamen. Ik speel ook Fortnite. Ik ben wel slecht in me eigenlijk, maar je weet me nooit. Ja, nee, sorry. Nee. Ik ben het gewoon niet mijn type. Hey, oké, jammer. Nee, George, ik vind het heel leuk. Ik vind het prachtig hoe je praat. I love it. Maar ja, de vraag is dan natuurlijk, is zij wel je type? Tuurlijk. Is zij wel je type? Ja. Is zij wel je type? Nee. Oké, okay, gaan we nu even naar daar. Ja. Nee, ik wil nog steeds weten. Ik loop even mee. Waarom heb jij gepopt? Nou, sowieso is outfit echt te druk. Die pet, sorry, houden echt te veel print eigenlijk op mijn broek? Alles, ja. Oh. Plus die combinatie qua kleding kan niet. Ik heb kledingwinkel gewerkt, kan niet. Maar de kleding komt uit de Bershka eigenlijk. Hè. Gewoon Turkse niet, kleding. Sorry. Ja, gewoon ik dacht ik broek van 40 en shirt van 20. Ik dacht... Maar wat had hij beter kunnen aandoen? Je zegt, je werkt in een kledingswinkel, dus je hebt wel wat weer. Ja, nee, gewoon niet dit soort... Nee. Op een blauwe broek kan je beter gewoon... Of donkergroen, zwart, wit of rood doen. Maar dit ding, nee, wees je echt niet. Wat zou ik volgende keer aantrekken? En sowieso minder print. Oké. Okay. Met stylist? Nee. Ik heb gewoon in verschillende kledingwinkels gewerkt. En neef van Tinker stond ook een mannenafdeling, dus... Weet je wel wat? Ja, ik weet wel wat. Ik wil gewoon wel een man naast me hebben die heel stilo heeft, toch? Oké, dus je hebt gepopt alleen door zijn outfit? Nee, dat niet alleen. Ik denk, voor zover ik zie, is hij tattoo virgin. Dus ik hou even mannen met tattoos en zo. Ik ga wel ook een tattoo zetten, dus binnen de man, dus helemaal nooit. Okay, alles komt steeds bij kijken, hoe meer ze aangeeft. Ik kan alles. Je kan alles, maar niet echt veel. Hij probeert voor elk dingetje een soort argument te geven, zodat we misschien gaan bedenken, toch? Zo komt het over. Dat mag, toch? Ja. Maar verder lijkt me wel een lieve jongen. Man, dat. Thank you. No pressure. Oké, okay, vertel, waarom heb jij gepopt? Ja, het is eigenlijk meer, ik versta je heel slecht en ik ben doof. Dus ik versta het niet goed. Moet ik je harder praten? Sorry. Ja, ik denk het wel. Ja. Maar nee, ik ga ook niet oordelen over je outfit. Het is gewoon normaal, toch? Ik vind het leuk. En ik ga niet oordelen over outfits. Je ziet gewoon hoe jij eruit ziet, toch? Je gaat niet veranderen voor een andere. Dus trek volgende keer ook gewoon weer wat je aan, wat je zelf wil hebben. Ik heb zoveel kleding thuis, dus ik kan ook heel chic uitzien. Ik kan ook, ik heb ook van die een broek met sterren. Yeah. Heet, volgens mij. Dat heb ik ook thuis eigenlijk. Dus ik kan alles omkleden. Dus, Maar ik wil wel vrienden met je worden. Gaan we samen Fortnite doen? Nee. Ja. Nee. We zoeken geen vrienden, we zoeken een match. Ja, maar ze hebben gepopt, dus... Ja. Maar nee. Ja, ik bedoel, je hebt gelijk. Kijk, misschien blokkeer ik iets hier, mijn fout. Ja. Zou je vrienden met haar willen zijn? Why not? Ja. Dus je wil in de friendzone? Ja, zeker wel. Ik wil in de friendzone, ja. Waarom? Omdat zij sport Fortnite. Zij sport ook Fortnite. Maar ik ben wel goed, hè? Ik kan je leren, ja. Als je me leert Fortnite, dan ik wil zo graag nummer 1 zijn. Kan je bouwen? No build eigenlijk, sorry. Oeh. No build. Nou, dus, dat zien we wel. Ja, oké. Okay. Nee, ik hoop dat je je droommeisje vindt. Yes. Als ik het goed heb, is er dan een meisje hier maar vriendelijk? Ja, het is gewoon friends. Kom, loop maar door, want ik weet niet wat dat was. Vertel, waarom heb je gepopt? Kijk, in eerste instantie was alles wel oké. Toen keek ik naar die pet. Wil je hem al zien? Sorry? Wil je hem al zien? Nee, zo'n vraag pet. Oké. Nee, die pet is gewoon... Het lijkt gewoon op een opa pet. Wat? En toen zag ik die schoenen, like 2015. Nee, dank u. Die pet heb ik al vorige week al besteld via AliExpress. Nee, ik praat over jouw schoenen. Die Adidas Superstars. Maar vind je het mooi? Nee. Waarom niet? 2015 vibes. Ja, maar ik heb hem een jaartje gekocht eigenlijk. Ja, maar nee, dat kan je niet dragen. Okay, dus als ik het goed heb, heb je gepopt voor hem? Alleen door zijn outfit? Aan, nee, niet alleen door zijn outfit. Kijk, ik ben iemand die heel erg veel tijd zit in mijn gebied. Oké. Okay. Ja, oké, maar... Oké, okay, wacht. Dus? Zijn tanden zijn niet heel recht. Maar die kan je anytime recht trekken, toch? Of kijken naar de innerlijke? Nee, volgend jaar recht kan beugen, dus... Ja? Ik kan je... Voor alles heeft hij een excuus, wat de fuck? Ik heb geen excuus, het is waarheid eigenlijk. Het is echt waarheid. Ja, maar dit is nu... Ja, maar mijn schoenen zijn gewoon goed schoongemaakt, dus... Maar dat heeft er niks mee te maken. De schoenen zelf, gewoon de figuur van de schoenen zijn lelijk. En? Die tanden, sorry. En ik hoorde zijn stem. Ik weet niet, hij praat gewoon op een manier dat mij niet aanstaat. Okay. Ik edit, nee. Want wil je nog een diepe stem praten eigenlijk van jou? Nee. Ik vind juist dat je praat niet heel erg... Dus ik kan ook zeggen van, ik ben ook ontrukkelijk voor jou eigenlijk, toch? Of, Doe je jouw pet af? Nee.
Nee, ik wist het toch. Ik wist het toch, maar ja, we gaan door. Waarom, wat is mis met zijn haar? Daarom ben ik even stil daarna. Ja, zoals ik al zei, ik ben meer liever iemand die vlichten heeft of dreads. Of die... Ja, dat gaf je aan. Je wordt een rasta boy, hè? Zeker niet. Oké, nu mag we hier. Okay. Volgende persoon. Ja. Waarom ben jij gepopt? Hij is te jong. Hoe ben je eigenlijk? Vraag nog. Ik ben 29. Zou je kunnen? Je bent 25? Ik moest even nadenken. Ja, 25. 4 jaar verschil. Hou je van oudere dames? Waarom niet? Het is de leeftijd toch? Is zij wel je type? Ik ben niet echt mijn type, maar je bent wel een aardig meid. Dus, en je ziet er zadelijk uit. Dus als ik je al zie, dan... Ja, oké. Nee, dus is... Wat? Ja. Ik wil een concreet antwoord. Is zij wel je type? Qua... First impression? Nee. Maar je bent wel een aardige meisje, zo moet ik zeggen. Gewoon echt cute, gewoon zo. Oké. Ja. Is zij je type? Ja, ook, tuurlijk. Ja. Zij ook? Mm-hmm. Je friendzone. Friendzone, ja. Ja, okay, ja okay. Dat is het eigenlijk. Ja. Oké. Okay. Yes. Vertel, waarom heb je gepopt? Ik heb gepopt omdat ik je niet mooi vind. Straight, dat was het. Wacht, dus ik ben niet mooi. Ja. Dus ik moet weer naar mijn spiegel eigenlijk zo gaan kijken. Nee. Ik vind jou niet mooi. Jij moet jezelf wel mooi vinden. Maar ik vind jou wel mooi. Dankjewel. Is dat bij jou? Ja. Maar wat ik wel wilde zeggen is dat ik wel, je persoonlijkheid vind ik wel leuk. Gewoon, je bent zo enthousiast, je bent zo lief. Ik zou wel met je kunnen lachen en chillen, ook als vrienden. Ik ben een comedian, dus ik kan altijd lachen wat je wil. Dus ik kan wel grappig zijn voor jezelf. Dus, Ja, maar ja, dat is dus de reden dat ik heb gepopt. Maar ben ik je type eigenlijk? Of? Nee. Maar het is wel duidelijk. Maar wat maakt hem niet mooi voor jou? Wat maakt hem niet aantrekkelijk? Wat zijn de afpunten? Nou. Toen ik je mooi vind eigenlijk, hè? Besef. Dat is lief van je, dankjewel. Ja, okay. Maar toen die pet afging was het nog erger. Dus eigenlijk je haar. Ja. Ik vind je baar, ik weet niet, het lijkt zeg maar zo... Niet goed opgevuld. Het is gewoon een beetje leeg. En hier wel en daar niet. Het is gewoon nee. Ja, maar mijn bad is echt. Niet dat ik een... Ik zeg niet dat het nep is, maar dat is ook te zien dat het gewoon echt is. Maar ik vind het niet mooi. Oké. Moet ik doorgaan? Nee, ik denk dat het best wel duidelijk is. Nee, blijf maar doorgaan. Hè. Ik ben ready. Je wil meer horen? Oké. Okay. Als jij het wil horen, ja. Nou. Zeg maar. Ja. Zeg maar de waarheid. Nee, het is duidelijk. Oké, ik ben klaar. Duidelijk. Ja. Dus ja. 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 Ja, kom maar, Georgie. Ja. Ja, ik vind het echt jammer. Ik heb wel echt mijn best gedaan. Je hebt zelf je best gedaan. Dat vind ik heel top. Zeker. Ik zie dat je heel spraakzaam bent. Je praat erover. Ja. Maar wat vind je nu ervan dat je geen match hebt gevonden? Ik vind het jammer. Je zijn echt allemaal leuke dames. Heel veel respect voor eigenlijk. Ik loof het echt. Ik loof het. Maar ja, ik volgende match dan eigenlijk moet gaan zoeken. Nee. Ik voel me echt treurig. Dus ja, even een doekje of zo. Je huilt niet? Nee, ik huil niet, maar mijn traan komt echt bijna uit. Ik zweer het je, man. Ja? Ja. Er is wel daar een stuk toiletpapier. Heb je tissue? Ja. Nee, laat maar. Het is prima zo. Ik ben gewoon man. Ik kan het wel. Man, ja. Precies. Nee, maar er is geen match. Oké, jammer. Dus we houden hem hier. Dus je kan volgende persoon mag komen. Love, man. Ik zie je zo. Ja, is goed. De dame komt op je pad. Boeien! Adieu. Voor de mensen die weten. Nou, de volgende guy mag komen. Dames, kijk eerst naar de innerlijke. Oké. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een vrouw? Ik ben Lorenzo, 23 jaar. Ik werk. Ik doe fitness en zo. En ik zoek in een vrouw gewoon loyaal, respect, grappig en zo. Leuke dingen doen. Ze moeten grappig zijn en zo. Dat is het. Duidelijk, man. Nee, alsjeblieft. Oké, dan. Nee. I have bad news. Iedereen heeft gepopt. Ja, man. Wil je gaan vragen waarom... Ja, toch. Oké, loop mee. Waarom? Waarom heb je gepopt? Omdat ik hem ook niet mooi vind. Ja, ik vind je niet mooi. En die kleur ook weer, hè. Ik vond niet wit. Ja, toch. Ja, dat is haar mening. Is zij haar nee. type? Nee, ze is niet mijn type. Wat maakt haar niet jouw type? Zeg maar, gewoon... Ik val niet op... Getint? Checks eigenlijk, je weet toch. Getint, zei je? Nee, niet getint.
Je valt niet opgetint? Ja. Oké, okay, duidelijk. Waarom heb jij gebob? Ik vind hem niet mooi. Hij is te jong ook voor me. Wat maakt hem niet mooi? Hij is zijn aanstraling. Ik vind hem niet mooi. Oké, okay. Vertel, waarom heb jij gebob? Kledingstijl is mooi, alleen de lengte is het meer. Hij is langer dan jou? Nee, maar als ik hakken aan heb, dan zijn we bijna net zo lang. Dus. Hoe lang ben je? 1,68. 1,68, hoe lang ben jij? 1,57. Dat wil zeggen met de hak ben je... Oké, okay, maar nog steeds is niet zo heel veel verschil, dus ja. Je wil zo naar jou maar kijken. Eigenlijk wel, ja. Duidelijk. Ja, duidelijk. Waarom heb je gepop? Ja, hij is klein. Ja. Hij is kort. Kort, nou, en 1,68 volgens mij klopt dat niet, want dat ben ik. Wat zeg jij, man? Nou, zeker, dat klopt niet hoor. Wat zeg jij, man? Ik denk dat je 1,60 bent of zo. Ik denk je spaced, man. Ik denk je spaced of zo. Ik ben gewoon 1,60. Jouw ogen zijn rood, die van mij niet. Huh? Jouw ogen zijn rood, die van mij niet. Kijk maar goed, zie je? Oké. Cyclus gedag. Is zij je type? Nee, man. Totaal niet. Was zij je type? Ja, zij wel. Zij? Ja, ook wel. Oké. Okay. Dus dat de enige reden? Ja. Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Ja. Het spreekt me niet aan, wit nogmaals. Hij lijkt een beetje gay, sorry. Spijt me. Oké. Okay. Nee. Dat is vooroordelen. Dat nee. Is hij niet. Het lijkt, zeg. Het lijkt. Wat zorgt ervoor dat hij zo eruit ziet? Ik vind zijn haar. Maar dat is ook mijn mening. Ik hou daar niet van. Nee. En je attitude naar haar vond ik ook niet echt kunnen. Maar zij zei toch iets tegen mij? Ja, maar ze deelt haar mening toch? Ja, ik zeg ook mijn mening toch? Okay. Of niet? Oké. Okay. Ja, maar ja. Jelle. Is zij het type? Nee. Ook niet. Nee, oké, okay, nee, duidelijk. Nee, nee. Vertel, waarom heb jij gepopt? Hij is klein. Oh, dat dan. Dat is de enige reden, hè? Nee, duidelijk. Hij is kort, dames. Verschil. Vertel, waarom heb jij gepopt? Ja, hij is te kort. Dankjewel. Ik was ja. Hij is te kort en ja, Belgisch accent. Ja. Respectfully not my type. Sorry. Ja, dat snap ik. Is zij type? Ja, dat is wel type. Wil je niet iets proberen? Hij is te klein, sowieso. Ik val op 1 meter. Maar hij is langer. Hij is lang. Nee, dat is niet waar. Hij is niet langer dan mij. Oké, okay, even lang. Wat ik mag dat aandoen? Dan ga ik zo boven hem uitsteken. Kan niet. Wat vind jij ervan? En zoals ik al zei, ik van je weet. Ik heb iemand nodig. Ik ga 1,85 naar boven kijken. Knuffelen. Ja. Zacht. Knuffelen? Dankjewel. Kom, loop maar mee, Lorenzo. Ja. Kijk, natuurlijk. Hoe voel je? Wat vind je ervan? Ja, dat is normaal, snap je. Ik wist sowieso die lengte dat ik die ging pakken. Dat was een keuze, je toch een type. Kijk, ik heb een oprechte vraag, want ik was... Ja. Ik ben ook niet de langste kerel op aarde. Is het moeilijk daten met jouw lengte? Wow, soms. Valt mee wel gewoon. Krijg je dit vaak, wat je hebt gekregen? Ja, je bent kort. Was, maar ik zoek niet, zeg, meestal naar grotere chicks, weet je. Je houdt het korter dan jou? Ja. Ja, of gewoon even goed kan ook. Bijvoorbeeld zij, bijvoorbeeld. Ja, zoiets. Oké. Okay. Nee, maar ja. Ja, joh, ja. Misschien de volgende keer. Ja, misschien de volgende keer, hè. Dankjewel, man. Is goed. Respect. Zo. Oké, okay. Ik weet precies hoe hij voelt, hè. Ola. Ja? Ik ben ook, ja. Ik was ook veel korter dan ik nu ben. En ik weet hoe het aanvoelt dat iemand je afkeurt door je lengte. Maar jullie moeten binnen kijken. Boxer, nee, ik. Oh, jouw lengte gaat. Ja, oké, okay, voor mij is het anders, maar ik vind niet zo tof. Want... Maar het oog wilt ook wat. Wat zeg je? Het oog wilt ook wat. Ook, ja, maar ja. Ja. Dankjewel, de volgende guy mag komen. Ik ben benieuwd. I love it. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je van een vrouw? Oh ja, ja, ik kan gewoon praten. Nee. Ik zit te wachten op jou nu. Ja, gewoon dat ze aardig is, lief is, goed is. Ik ben zelf Arthur, geboren en getogen in Delft, 28 jaar. En ja, gewoon dat ze zichzelf is.
en zich op de gemak voelt bij mij. Dat is het belangrijkste. Ja, nou, iedereen heeft gepopt. Die heeft natuurlijk één ballon over. Dus aan mijn hoop ga ik hier duwen. Maar laten we even kijken waarom ze hebben gepopt. Als je even meeloopt. Oh ja, toch. Geen probleem. Waarom heb jij gepopt? Hij ziet er te oud uit. Ik ben nog maar 20. Ik kan niet met een man van 30 gaan. Nee. En ja, ik val op streetwear. Het ziet er te zakelijk uit, man. Het is een beetje te oud voor jou. Het lijkt alsof je van een kantoor komt of naar kantoor gaat. Ja, businessman, niks voor mij. Niet voor jou? Nee. Is jij het type? Nee, maar daarnaast, ik hoor al gewoon dat we sowieso niet gaan matchen. En ik zelf heb altijd in de kleding gewerkt, dus ik vond het belangrijk om er gewoon netjes uit te zien. Ja, dat is dus niet echt mijn ding. Ja, toch? Geen probleem. Ja. Duidelijk. De volgende. Vertel, waarom heb jij gepopt? Hij zag er echt te oud uit voor mij. En ja, het lijkt echt alsof hij net van de bruiloft komt. Dus, Kom je net van de bruiloft? Nee, dat niet. Dat niet. Nou, maar ik val daar in ieder geval niet op. Oké. Okay. Natuurlijk. Ja, zij het type? Jawel, dat wel. Aziatisch is wel mijn type. Oké. Okay. Ja, daar ging het. Ja. Ja, oké, vertel. Waarom ben jij gepopt? Veel te netjes. Te netjes zelfs. Ik vind het niet erg om netjes, maar dit is te netjes. Te lakschoenen, die stropdas, ja, dat kan echt niet. Ik zou niet zo met jou gezien willen worden. Okay. Nee, echt niet? Oké, ik had wel echt gedacht, man. Jullie hebben ook natuurlijk geel aan. Jullie matchen, je matchday. Dit zou echt een perfecte match zijn, maar oké, we houden hem daar. Vertel, waarom ben jij gepopt? Het is een kleine stijl. En ik val meer op bad boys. Sorry. Maar kledingstijl is alleen maar kledingstijl, hè? Dat hoeft niet alles te zeggen. Ja, maar ik ben niet interessant. Hij is niet te interessant? Nee. Wat bedoel je daarmee? Dus de kledingstijl? Ja, en zijn. Ik val niet echt op zulke types. Nee. Ja, perfect. Jij bent ook niet mijn type, dus. Nou, blij. Beter. Wat maakt haar niet jouw type? Ja, gewoon hoe ze er... bij staat, de kledingstijl, gewoon hoe ze eruit ziet. Maar is niks persoonlijks hoor, maar gewoon, is niet mijn type. Is zij wel jouw type? Nee. Ook niet? Ook niet. Oké, dus, wacht, ik stel dadelijk de vraag. Waarom heb jij gepopt? Ik had gepopt omdat je ook wel wat ouder leek. Ik ben 18, maar eigenlijk had ik je ouder geschat dan dat je was. Maar nee, niet lullig bedoeld, maar ik dacht wel dat je ouder was eigenlijk. Dus vandaar dat ik popte. En ja, dat is eigenlijk, je leek gewoon echt wel oud. En daarnaast sowieso ook niet mijn type. Ik heb geen type echt, maar ja, ik vind je niet zo mooi. Want hoe oud had je me geschat? Ja, wel, nou niet heel veel ouder. Ik denk iets in de 30 of zo. Okay. 30, 32. Ja, toch? Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Nou, sowieso zijn outfit is net iets te overdreven voor nu. Ik denk, als je het anders had gedaan, was het beter geweest. Verder, je leek ouder. Je stem had ik niet achter je gezocht, dat ook. En, ja, dat was het wel. Dat is de enige reden? Ja. Oké. Want hoe oud ben je zelf? Ik ben zelf 22. Oh, oké. Okay. Loop maar even naar achter. Ik vind het echt erg, hè. Dus daarom ben ik zo rustig. Want hier had je een match. Oh, mijn god. Kijk, mijn taak is om een match te vinden. Zodra er geen match is, verlies ik een hartje. Ik verlies een streak. Maar ik begrijp het, ik heb wel geen match voor je kunnen vinden, man. Natuurlijk, geen probleem. Het is zoals het is, helaas. Dus als ik het goed heb, uiterlijk is zij de enige persoon die jou aantrekt. Klopt. Zeker, 100%. Oké, nee, maar dan stopt het hier. Dan de volgende, misschien de volgende keer. Ja, toch? Is goed. Volgende guy mag komen. Oké, nou dames, vandaag doen we weer een tussenronde. Jullie mogen 81 maken. Keer je om. Kijk naar. Ja. Ze hadden het niet verwacht, hè? Oké, nou. Lukt het? Ja, oké, goed. De volgende guy mag komen. Kom maar hier staan. Nou, zoals je ziet, dames hebben 81 voor je gemaakt. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een vrouw? Ik ben Emin, 26 jaar, van Arnhem.
Wat ik zelf doe, ik ben acteur. En hier en daar doe ik modellenwerk. En wat ik zoek in een vrouw, is één ding is heel belangrijk. Ja. Kijk, ik ben iemand die heel goed zelf kan koken, je weet toch? Mm. En ik wil geen dame hebben die dat ik thuis kom van, ik heb een verbrande ei, je weet toch? Ja. Dat wil ik niet, bro, je weet toch? Dat is sowieso één ding wat zeker is. Oké. Okay. Daarnaast, loyalty is normaal, je weet toch? Dat is normaal. Oké, dus zij is daar niet loyal? Jawel. Snap je? Oké, grapje, ja. Dat is sowieso voor mij belangrijk, weet je toch? Okay. Voor de rest, ja. Oh ja, en ik ben ook bezig met muziek. Hele muziek? Dus, ja, nu pas nu een maandje, je weet toch? Ik heb mijn eigen poko al opgenomen, dit dat. Binnen anderhalf jaar of anderhalf maand kunnen jullie die eerste single verwachten. Oké, okay, dus, nee. Zou je wat voor me kunnen spitten? Ja, zeker. Ga je gang. In het veld soldaat met de veteraan. Je hebt de kittenbank, maar ik heb de veteraan. Ik ga in mijn grafkist met mijn schat, maar ik wil die schatkist in mijn graf. Ik ben een piraat, geen zomer, maar ik roof. Deze tijd ben ik para in mijn hoofd. Je wilt mij in zee, maar ik pak al in de boot. Veel bitches om me heen, maar ik ben kan. Ja! Oh, was een bitch. Maar ik ben alleen op dood, ha? Ik kan doorgaan als je wil, hè? Mijn piraten zijn nu ready. Kappen nu een boot. Stille de schatjes, nu hebben we doma. Vroeger had ik ze op de tafel lag geen brood. Koekertje versleek, maar de rekening was rood. Dankjewel. Oké, nee, dames, jullie hebben genoeg gehoord. Jullie mogen omkeren. Oké, de meeste dames hebben gepopt toen ze waren gekeerd. Dus laten we gaan vragen waarom ze hebben gepopt als ze je niet eens hebben gezien. Oké, okay, loop mee. Je kan hier naast me staan. Vertel, waarom heb je gepopt? Volgens mij hoorde ik zijn leeftijd niet goed. Volgens mij was 26 of niet. 26. Uit Arnhem? Ja. Dat is een beetje dichtbij voor mij. Ja. Toen ging je praten, toen hoorde ik echt te vaak, je weet zelf, je weet zelf. En dat irriteerde me gewoon. Okay. Je heet het, je weet zelf. Hoe oud ben je? Ik ben 18. Dat is sowieso een no-go voor mij. Daarom. Dus dat is sowieso klaar voor mij. Ja? Vertel verder. Is dat de enige die dan pop is? Ja, toen draaide ik komen. Ja, dat is ook niet mijn type. Oké. Okay. Wat is jouw type dan? Gewoon. Ik heb niet per se een type, maar als ik zie, dan weet maar ik wel. Maar wat is jouw type normaal? Een beetje light skin, brown skin, dark skin. Ja, toch? Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Ja, ik woon in straattaal. Wat? Straattaal. Hij gebruikt te veel straatwoorden. Dat is niks voor mij. Het is muziek, toch? Ja, normaal. Maar nee. Ik hou sowieso, ik luister sowieso niet naar rap. Dus, wat dan luister je? R&B, Chris Brown, kind of type. Ja, rappen, nee man. Mm-mm. En ik hoorde al, gewoon, ik hoorde aan zijn stem wat voor kledingstijl hij had. Ik wist dat ik zoiets zou zien. En die schoenen, die broek, Elvetas, nee man. Ja, jouw broek is al helemaal fire. Ja, denk je? Je weet toch, die staat onder jouw schoenen. Ja, dus? Ja, sorry dat ik geen 1,80 meter ben. Oh ja. What the fuck voor... ja. Ja, oké. Ja, klaar? Savi, volgende. Volgende? Ja, toch? Let op jouw woorden, hè. Wat? Let op jouw woorden. Rustig, volgende. Ben jij hier de baas, of... Nee. Duidelijk. Waarom ben je gepopt? Hij mag doorlopen. Oh, je gaat nu gaat mensen... Totaal niet. Het enige wat ik kan zeggen is... Meeloper dus zo. Ja, hey, snap kalmeer, kalmeer je tits. Echt waar. Wat kalmeren? Jij moet kalmeren. Moet je echt gaan kalmeren? Nee, jij moet kalmeren. Want je attitude staat me niet aan. Jouw attitude staat me helemaal niet, want je bent een meeloper. Je weet toch? Ik ben geen meeloper. Je hebt je eigen woorden niet. Je hebt je eigen woorden. Je bent niet zeker van jezelf. Maar even... Je bent niet zeker van jezelf, schat. Ik wil sowieso on topic blijven en weten waarom je hebt gepopt. Ik heb gepopt omdat het me niet aanstaat. Gewoon. Nee, omdat zij dat zegt, dan zeg je... Nee, dat heeft er niks mee te maken. Kijk hoe jij erbij loopt. Huh? Kijk hoe jij erbij loopt. Hoezo? Hoe loop ik erbij dan? Zeg, kijk hoe jij praat. Ja, vertel. Hoe loop ik erbij dan, zeg maar? Je hebt respect voor vrouwen, toch? Voor een vrouw, ja. Maar niet voor een... je weet toch wat voor ik wil een, zeggen? Voor een... Ja, dat kan je zelf invullen. Ja, voor een wat? Volgende. Ja, ik ben jouw moeder. Jelle. Okay, Jelle. Duidelijk. Natuurlijk heb ik geen... Hij was een compliment waard, hè? Voor zijn stilo, buiten zijn schoenen om, maar dat krijgt hij niet meer. Duidelijk? Waarom heb jij gepopt? Ik had gepopt omdat ik al zeg maar hoorde dat je niet mijn type was.
Zeg maar, je hebt een bepaald accent, als je snapt wat ik bedoel, toch? Ja, kan. En ik val op donkere jongens. Ja, toch? Geen dus stress. Dat, ja. Snap ik, ja, toch? Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Ten eerste, hij is jong voor me. Ik ben 29, hij is 26. Snap ik ook, ja, toch? Zijn houding vind ik gewoon, ja, niks. Hij heeft geen respect voor vrouwen, vind ik. Hoe heeft hij geen respect? Niet. Sorry? Hoe heeft hij geen respect voor vrouwen? Nou, de manier hoe hij praat. Dat staat me niet. Duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Ja, het is wel mijn type waar ik meestal op val. Maar ja, ik hoorde al aan het rapper dat hij agressief is. En dat zoek ik dus niet. En zoals ik net al heb gehoord. Kijk, het is niet dat ik meeloop. Want je bent verder gewoon prima jongen. Ziet er goed uit. Maar je hoort al aan het rap gewoon dat je agressief bent. En ja, dat wil ik liever niet meer. Maar rap is wel kunst. Dus je gaat uitlaatklep. Meestal als je rapt, dan rap je wel over je gevoelens. De meeste jongens dan. En ik denk dat het ook wel iets over jou gaat of niet. Verleden. Niet van nu, je weet toch? Dus ja, en hoe ben jij nu dan? Hoe ben jij met een meisje? Met een meisje? Ja. Hoe ik met een meisje ben? Ja. Gewoon normaal, je weet toch? Maar je oordeelt wel een beetje van je weet toch? Wat je zegt van vroeger dit dat. Nee, het gaat niet over vroeger. Ik heb ook een verleden. Iedereen heeft een rustig wel hoor, maar het gaat er niet om. Maar hoe je het hebt gerept, kijk, daar gaat het om. En tatoeages dan, wat vind je ervan? Tatoeages? Ja. Ik vind het mooi, je weet toch? Oké. Okay. Ja, ik heb zelf ook tatoeages, dus weet je toch? En wat is je afkomst? Iraans. Oh ja. Persisch. Oké. Jij? Ik ben Hongaars, Nederlands. Hongaars, oké. Ja. Dus hij is eigenlijk wel je type? Het is mijn type, zeker. Is zij je type? Ze heeft mooie ogen, ik hou van mooie ogen, dus hier wel. Dus kan je type zijn? Ja. Maar ik ben het niet. Alleen mijn ogen. Ja, mijn ogen. Wat zijn mijn ogen? Je kan mijn type zijn. Hier wel. Ik hou van donker. Je weet toch? Een beetje donker brunet. Dus. Lijkt alsof ik een kleine vonk hier zie. Hè? Een kleine vonk. Ja. Nee, zie ik een vonk? Ik ben oorspronkelijk ben ik gewoon blond. Dus ja, ik verf mijn haar wel. Dus dan ben ik je type eigenlijk niet. Ja, ik zelf zie je wel. Wat zie je mij ook even vertel? Je ziet mij zo staan. Kijk, ik hou van een vrouw die. Ik hou niet van, nee toch? Ik hou van slank. Ja. Dat ben je. Waar ik als meest opval is grote mooie ogen. Dat heb jij. Ja. Dat heb je zeker. Cute. Dus dat heb je sowieso, ja. En je bent model toch? Ik doe af en toe hier modellenwerk. Maar meer acteren. Meer acteren. Geef maar een nieuwe bloem. Een nieuwe ballon? Een nieuwe ballon! Yes! Oh shit. Mag ze een nieuwe ballon krijgen? Oké. Okay. Yes. Oké. Okay. Nee. Als we de nieuwe ballon... Kijk, geef maar af. Mensen, sorry. Ik ben super, super enthousiast. Houd even. We houden hem even hier aan. Loop even door. Ja. Waarom heb jij gepopt? Ik val niet op rappers. Mijn ex is een rapper. Sorry. Ja, toch? Is goed. Oké, dus ja. Alleen omdat je extra rapper was, dan keurde je elke rapper eigenlijk af. Nee, niet alle rappers, maar gewoon, ja, nee. Nee, ja? Nee. Wat bedoel je? Zeg maar. Gewoon, nee, ik weet niet. Het is gewoon niet echt mijn type. Ja, toch? Begrijpelijk. Oké. Okay. Begrijpelijk, ja, toch? Nou, kan je even meelopen? Oké. Nee, goed. Vind je het goed dat ze een ballon heeft gepakt? Geen sowieso geen probleem. Geen probleem? Oké. Je mag poppen, ja. Daar ga ik nu niet over oordelen. Laat het aan hem, toch? Ah, nee, als je wil poppen, mag je poppen natuurlijk. Oké, maar dat weet je nog niet, maar dan wil ik wel meer weten. Weet je? De bedoeling is nu dat jullie elkaar diepgaande vragen stellen. Als je vragen voor haar hebt, om haar beter te leren kennen, mag je ze stellen. Gaat ook voor jou. Oké. Ja? Hoe ben jij zelf in een relatie? Ben jij toxic? Zo ja, hoe toxic ben je? Of ben je niet toxic? Ik ben niet toxic, maar zoals jij, je hebt een verleden, ik heb dat ook. En het is wel zo, kijk, ik geef vol 100 en als je dat al verpest, dan krijg je mijn andere kant, zeg maar. Dan ga ik natuurlijk helemaal switchen als jij mijn vertrouwen verneut in het begin. Oké. Heb je kinderen? Nope. Heb jij kids? Ik heb 1 kind. Oké. Is het toch geen... Nee, ik ben 12 keer tante, dus ik ben wel wat gewend hoor. Oké. Nou is het belangrijk voor jullie om
Ja, nee, stel je voor je zo haar op een date brengen. Wat is de ideale date waar je haar zou brengen? Ik zeg je eerlijk, ik hou wel van spanning, je weet toch? Dus kijk, bungee jumpen heb ik al wel eens eerder gedaan. Het is, ja, ik vind het leuk. Ik weet niet of je daarvan houdt, bijvoorbeeld. Zeker. Heb je dat wel eens gedaan? Ja. Voor nou, niet bungee, ja, het is een soort van... Vond je het spannend? Het is een hele parcours wat ik heb gedaan in afspringen, ja. Okay. Nee, ik heb niet spanning gehad of zo. En sowieso hou ik wel van een etentje of zo, weet je toch? Dus, hou je van seafood trouwens? Wat is dat? Seafood. Vis, garnalen. Daar hou ik wel van, weet je toch? Sushi is prima, maar niet echt onder de niet, dingen. Oké. Maar wat vind jij van, nou ja, ik doe graag mee met misverkiezingen. Wat vind je daarvan? Misverkiezingen? Ja. Ik heb zelf aan Manhunt meegedaan. Dus, ja. Heb je gewonnen? Dat helaas niet. Welke jaar? Maar we gaan door. Afgelopen jaar. Met Ahmed? Ja. Was het met, ja? Ja. Hij zit ook bij mijn agency. Ik zit bij een agency, dus ja. Ahmed ken je ook, dus. Zeker. Oké. Ja. Dus het is duidelijk dat jullie, qua ja, wat jullie leuk vinden of hobby, komt een beetje overeen. Klopt. Jawel. Oké. Duidelijk. Ja. Heb je vragen voor hem? Ja, ik heb net al best wel wat gesteld. Dus jij weet eigenlijk al genoeg? Ja. Oké, heb je vragen voor haar? Want onthoud, dit is... Laat me denken. Ja, niet meteen. Alles wat je wil weten. Woon je op jezelf? Ja. Maar ik ben niet voorlopig gewoon bij mijn moeder en mijn zus. En neefjes en nichtjes. En, oh ja, nog één ding. Heb jij doelen in je leven? Want voor mij is het heel erg belangrijk dat een vrouw wel doelen heeft. Ik heb zelf mijn doelen heel erg hoog staan, je weet toch? Mm-hmm. Ik ben ook best wel druk. Ik hou wel van, weet je toch, van een vrouw die omhoog wil klimmen, snap je? Opbouwend. Dus ik wil niet dat als ik omhoog wil klimmen, dat de vrouw mij naar beneden haalt, weet je toch? Daar hou ik niet van. Dus ik wil juist iemand, een vrouw hebben die mij omhoog laat komen. In plaats van dat een vrouw mij naar beneden en die weet toch niks te doen heeft, de hele dag thuis zit, dit, dat, die weet toch? Dus dat is voor mij wel belangrijk. Oh ja, op dit moment zit ik wel veel thuis en ik werk ook wel. En ja, ik wil graag ervaringsdeskundige worden. En met misverkiezingen heb je ervaringsdeskundige. Okay. En met misverkiezingen heb je meestal ook een standpunt waar je voor staat. Nou ja, ik sta voor zelfverschadiging, dat ik dat meer mensen met tatoeages, piercings en misverkiezingen wil zien. Mm-hmm. Dus ik heb zeker wel doelen waar ik daarin wil groeien. Oké. Dus waar zie je, ja, als ik mag schatten, we gaan het niet overdreven trekken. Waar zie je jezelf over een jaartje of twee? Ja, ik hoop de liefde van mijn leven te vinden, maar ik weet het niet. Ik laat het op me afkomen, denk ik. Maar nu krijg ik het gevoel alsof het voor je staat. Maar dat is mijn gevoel, hè. Dan moet ik het nu naar jou kijken. Heb ik het gevoel... Ja, is mijn ja, weet je? Ja. Ja. Zie ik hier een mens? Tenzij je vragen hebt en je wil meer weten. Zo niet. Laat me denken, bro. Kijk, maar als er niks is, moet je ook niet gaan grabbelen in de prullenbak. Kijk. Oh ja, waar zie je jezelf over 2 jaar? Dat zei ik net al. Dat is net verteld. Ik kijk wel, ik zie wel wat op me afkomt. Okay. Maar ja, ik hoop even... Je ziet wat je op je afkomt. Zeker. Ja, ik kan er niet plannen wat ik over 2 jaar doe. Maar wat wil je? Kan je vooruitdenken? Ja, vooruitdenken. Ja, ervaringsdeskundige worden. Maar ja, ik ga niet het zeggen van ja, nee, dat word ik over 2 jaar. Dat kan ik niet zeggen. En over 5 jaar? Ja, dat weet ik niet. Dat zie ik wel. Ja. Ik weet ook niet wat morgen gaat, wat overmorgen gaat. Ja, dat kan je niet plannen. Dat moet op je afkomen, lijkt mij. Maar hoe zie jij je over 5 jaar? Internationaal acteur. Dat zie ik over 5 jaar. Acteur? Ja. Oh. En dan ga je rond alles reizen of zo. Sorry? Dan ga je rond heel de wereld reizen of zo. Reizen? Ja, internationaal zeg je toch? Ja, internationaal acteur. Ja, dan ga je toch reizen voor je acteur zijn? Ja, dat kan, ja. Ga je met hem mee toch? Nee, ik niet. Ik ben lekker waar ik hier in Nederland, ik vind je ook wel heen. Wie heeft dat nog meer Dus je pop omdat ik internationaal acteur wil worden? Ja. Oké.
wil liever gewoon hier in Nederland blijven en gewoon dicht bij mijn familie. Dat maar lijkt mij, internationaal acteur betekent niet dat je in het buitenland gaat wonen. Nee, maar je gaat wel naar het buitenland en dan ga je weer daar. Oh, daar hou je niet van. Okay. Nee. Nee, daar, nee, ik vind dat snap lastig. Ik. Oké. Okay. Ja. Ja, toch? Is goed. Dankjewel, je mag weer gaan staan. nee man. Sorry. Maakt niet uit, bro. Geen stress. Je weet toch? Succes nog. 100. Ik doe echt mijn best, maar het was er net. Het was er net. Ik word echt emotioneel. Jullie begrijpen niet hoe serieus ik dit pak. Snap je? Ik word gewoon emotioneel. Ik heb mijn tranen net ingehouden. Maar ik ben geen bitch. We gaan niet tranen. De volgende guy mag komen. Oké, nou. De volgende guy mag komen. Ik snap het niet meer. Ik snap het ook. Vandaag is officieel de dag dat ik het niet meer snap. Iedereen popt gelijk. Je ziet het. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat zoek je of verwacht je van een vrouw? Ik ben 29. Wat ik zoek in een vrouw is loyaliteit, liefzaamheid en gewoon het doel in het leven. Duidelijk. Nee, zoals je ziet. Kijk, ik vind het echt moeilijk om mensen slecht nieuws te brengen. Maar ik breng hier wel slecht nieuws. Snap je? Iedereen niet voor pop, maar we gaan nu één voor één vragen waarom. Ze hebben gepopt. Loop even mee. Vertel, waarom heb je gepopt? Het ziet er een beetje patserig uit. Patserig? Waarom patserig? Ja, gewoon met je stilo. Nee, ik vind het niks. En ja, ik hou wel van haar, toch? Dat. Oké. Okay. Want mijn vader is kaal, dus dan denk ik daar aan. Ja, that's it. Ik denk dat je vader wanneer je naar hem kijkt. Ja. Ik wil gewoon geen kale man. Oké. Okay. Ik heb wel iets van haar, maar het is te weinig. Is zij wel je type? Nee. Het maakt haar niet jouw type? Te klein. Toen te klein, te dun. Yo, ze moet er groter uitzien. Het is een beetje voller, ja. Ja. Oké, okay. We gaan door. Waarom heb jij gepopt? Je bent iets te oud. 9 jaar is wel veel verschil. Je bestaat een andere leeftijdsfase dan ik. Maar verder zie je er gewoon goed uit, hoor. Dank je wel. Alsjeblieft. Zij type? Ja, op zich wel. Dank je wel. Geen dank. Vertel, waarom heb jij gepopt? Hij is mijn type niet. Wat maakt hem niet jouw type? Ik vind hem niet interessant, niet leuk. Nee. Wat maakt hem niet interessant? Ja. Ik weet niet, ik val er niet op. Je valt niet op? Nee, ik val er niet op. Op zulke types. Wat maakt dat hij niet je... Sorry. Maar je zegt, je valt niet op dit soort types. Waarom val je wel? Ik val sowieso niet op een getinte. Oké. Okay. Duidelijk. Ja, snap je? Oké, vertel. Waarom heb jij gepopt? In eerste instantie dacht ik dat hij knap was. Maar die ligt daar, ja... En toen zag ik zijn haar. Of moet hij langer zijn? Of? Sorry? Moet hij wat voller zijn, mijn haar? Ja, ik weet niet hoe vaak ik dat moet zeggen, maar ik hou van dreads en braids. That kind of. Voor de rest, ja, ziet er wel gewoon oké uit. Maar ook ja, wel te oud, bijna 10 jaar verschil. Ligt alleen aan mijn haar. Ja. Haarimplantatie, misschien lukt het dan. Misschien. Heel misschien. Okay. Dat is wel een dure grap. Ja. Mijn man moet toch iets voor mij over hebben? Dus hij moet haar plantatie doen voor jou, zeg maar. Ik weet niet of hij mijn man wordt, hè. Nee, maar dat zou je graag willen van je man. Als hij haar zou hebben, zou hij gewoon knapper zijn, hè. Maar ja, hij heeft geen haar. Dus... ja, dus ik wil niet straight-up zeggen dat hij lelijk is of zo, maar... Ja. Duidelijk. Dankjewel. Vertel, waarom heb jij gepopt? Nee, ik ben het echt met haar eens. Dat is echt mijn ook haar. Ja, sorry. Wel kijk, zonder haar lijkt je hoofd een beetje rond. Ja. Ja. Moet lijkt... toch rond zijn, of? Jawel, maar het is een beetje te rond. Lijkt, ja, nee, ik ga niet zeggen. Je hebt al gezegd, wat? Nee, maar kijk. Het lijkt op een pompoen. Nee. Wat maar uiterlijk is niet alles, het lijkt op een pompoen. Nee, klopt. Maar ik weet niet, de stijl is ook niet voor mij. Het lijkt een beetje te.
Doe wat? Kijk, de kettingen zo. Het kan mooi zijn. Maar dit ook hier tekst en dan hier Balin heeft hij ook hier tekst. En dan heeft hij ook die broek aan met die spetters. Het kan mooi gesteld worden, maar dit vind ik een beetje te. Okay. Beetje te opdreven. Is zij het type? Ja, op wel. Ja. Is zij het type? Nee. Zij? Nee, ook niet. Oké. Okay. Nou, vertel, waarom heb je gepopt? Kenne. Oh ja. Ja, ja. Vriendschappelijk. Ja. Duidelijk. Vertel, waarom heb je gepopt dan? Ja, ik wil niet, maar ja, ook haar eigenlijk. Iedereen om haar alleen. Ja, ik hou zoals gewoon ik dreads zou hebben. Met haar. Nou, je hoeft niet per se dreads, maar gewoon een beetje iets gaan hierboven. Een beetje krulletjes, ik weet niet. Maar innerlijk is toch ook belangrijk? Klopt, maar ik ben niet aan te kijken naar jou. Ik kan je niet gelijk in één dag leren kennen. Maar je kan het ook een kans geven. Ja, maar je hebt geen haar. Dus ik wil het geen kans geven. Het gaat alleen om de haar, dus. Nou, blijkbaar. Ja. Wat vind je ervan? Dat zie je allemaal Alleen om de haar is wel raar, man. Ik heb niks gezegd. Ja, loop maar naar achter. Ja, ik vind het wel jammer. Ja. Maar eerlijk, zou je het voor over hebben om voor je vrouw een haarplantatie te doen? Ja. Dat is het mooiste om staan steken. Oké. Okay. Nee, duidelijk. Ik heb wel geen match voor je kunnen vinden. Ja, helaas. Als ik het goed heb, zou je me kunnen aanwijzen wie eigenlijk wel je type is? Voor duidelijkheid. Ja, zij wel. Celine, zij? Ja. De rest niet? Niet echt, nee. Duidelijk, nee, dan gaan we hem hier afkappen. Ja. Dankjewel. Geen dank. Dank je. Nou, de volgende guy mag komen. Oké. Vertel, wat is je naam? Wat doe je in het dagelijks leven? En wat verwacht je of zoek je in een vrouw? Ja man, ik ben Damien, ik ben 20 jaar, ik kom uit Almelo. In het dagelijks leven heb ik een bedrijf in e-commerce, dropshipping. En dat, ja. Oké, je verkoopt spullen online, toch? Ja. Top, top, top. Ik zou het bijna doen. Nee, slecht nieuws, maar goed nieuws. Nog één ballon. Dus we gaan nu vragen waarom ze hebben gepopt. Doe even mee. Ja, man. Vertel, waarom heb je gepopt? Ja, lengte weer ook. En voor de rest wel een mooi jongen. Maar die tatoeage op jouw gezicht daar... Kijk, tatoeage is overal oké, maar op jouw gezicht... Ik vind, kijk... Gezichtstatoeage vind ik echt, moet je echt goede lef voor hebben. Want ja, blijft er voor altijd op. Toch? Ja, nee, heb je gelijk. Hè? En voor de rest, hij is geen lelijke jongen. Ik val niet op witte mannen, maar hij is wel gewoon knap. Maar gewoon, ja, die linkt een beetje. Maar voor de rest, ja, knappe jongen zoals ik al zei. Dankjewel. Duidelijk. Kom maar door. Even je ballon. Waarom heb je gepopt? Ten eerste, je bent te jong voor me. En ja, kort. Kledingstijl staan me niet aan. Te veel tattoos hier op de handen. Ja, nou, mijn type ben je ook niet echt of zo, dus... Scheelt. Ja. Is dat niet je type? Nee, is te skinny. Oké. Okay. Nee, kom maar door. Waarom heb jij gepopt? Ja, ik pop donkere jongens. Ja. Oké, is goed. Ja, waarom heb jij gepopt? Hetzelfde, val ook op donkere jongens. Je ziet er niet verkeerd uit. En ook die tattoo in je gezicht vind ik niet aantrekkelijk. Is goed. Verder kan. Mm-hmm. Ja, ik val zelf ook niet echt op piercings in oor of zo. Too much, toch? Ja. Mm. Ik heb hem nog niet zo lang, hoor. Mm. Ik kan hem nog steeds uit. Is goed. Waarom heb jij gepopt dan? Hij is te jong. Hij is te jong, duidelijk. Waarom heb jij gepopt? Ik hou niet echt van die tatoeages. Op het gezicht? Ja. Is goed. Dat liet je eigenlijk laten poppen. Ja, eigenlijk dat, ja. Ik hou niet echt van zulke zichtbare tatoeages op het gezicht. Mm-hmm. Ja, dat vind ik een beetje een minpunt. Ja. Ja. Nee, is goed. Ja, dat was het. Ja. Duidelijker kan het niet. Broer, sorry. Ja, nee, je valt echt niet in de smaken hier. Zie, geen stress, man. Misschien de ik ben het helemaal vergeten. Sorry, mensen. Ik ben mens. Ik vergeet ook. Maar er is nog een ballon over. Loop mee. Waarom heb jij niet gepopt? Ik ken hem. Waar ken je hem? Ik heb hem eerder net gezien ook. En vooral online. Online? Tinder? Nee, TikTok. Ja. Snap.
En toen je zijn video's zag, of toen je hem zag, wat dacht je ervan? Vroeger had ik wel een beetje een mening, maar ja, ik hem nu een beetje ken. Ja, hij is een lieve jongen. Dankjewel. Je kent hem goed. Ik ken hem, als je elke dag naar zijn live gaat, ja, dan op een duur zie je hem wel een beetje. Oké. Ken je haar? Ja, redelijk. Hadden jullie wat? Eerlijk? Eerlijk is eerlijk? Het is niet dat we iets hadden, maar ja, een soort van beginnende flow, of hoe je dat wil noemen. Maar dat is een beetje afgekaatst voor mij. Wie ghosten? Jij of ik? Jij? Ik. Je bent de ghoster dus? Ja, nee, dat is niet helemaal het geval. Oh nee? Nee, niet helemaal. Vertel. Nou ja, ik zag niet zo erg wat op dat moment in haar. En het was wel te proberen, zeg maar. Alleen ja, het liep niet echt ergens naartoe snel. Of het duurde allemaal wel heel lang. Ja. Is zij wel je type? Ja. Waarom moest je inademen, om te zeggen? Ja, oké. Misschien niet helemaal. Maar ja, het is wel een type waarvoor ik... zou gaan. Ja, dat wel. Oké. Ja. Nee, goed. De bedoeling is dat jullie diepgaande gesprekken hebben, zodat je een beetje weet hoe ze in elkaar zit. Ja. Als je vragen voor haar hebt, mag je ze stellen. Ook omgekeerd. Mm-hmm. Als je vragen hebt, ga je gaan. Want onthou, hè. Dus in principe ben ik een oude scharrel weer aan het laten scharrelen. Ja. Zie ik, hoor je. Ja, wat doe je nu eigenlijk in het dagelijks leven? Hoe ziet je dag een beetje eruit? Ik werk. Verder ben ik nu gewoon van mijn familie thuis. Mm-hmm. Vanwege privé situaties. Maar daar geniet ik ook zeker. En ja, verder chill ik hem wel en kijk naar je lives. Ja. Oké, netjes. En op gebied van relatie? Ja, singles nog steeds. Dan sta ik hier niet. Mm-hmm. Ja. Oké. Ja. Je weet genoeg? Ja, voor nu wel, ja. Weet jij genoeg? Want blijkbaar ben je een fan van hem. Ja, je volgt hem al een tijdje. We kunnen ook al. Wat zie ik? Ja, ik denk dat je wel een mens ziet. Wat zie ik? Ja, ik denk dat je wel een mens ziet. Oh, man! Klappen! Oké, okay, vertel. Waar wordt de eerste date gehouden? De eerste date wordt gehouden sowieso bij een sushizaak. Daarna zou ik je beter willen leren kennen. Gewoon een wandeling maken. All of ja, that? Ja. Vind je sushi leuk? Ja. Ga weg, alsjeblieft. Ga weg. Oh mijn god. Kijk. De volgende guy mag komen. Oké, nou dames, dit keer gaan we het veranderen. Jullie gaan pas poppen als jullie zich gekeerd. Duidelijk? Duidelijk? Yes. De volgende guy mag komen. Vertel broer, zij gaat draait, zie niks. Wat is je naam, wat doe je in het dagelijks leven? En wat zoek je of verwacht je van een vrouw? Ik ben Quinna Priest. Ik ben model, ik gym. En dat had ik de vorige keer niet gezegd. En ik ben 25. Oké, wat verwacht je van een vrouw? Ja, gewoon een goede vibe, een beetje goofy, gezellig. Weet je toch? Iemand waarmee je kan viben, zeg maar. Ja, zeker. Oké, dames. 180. Je hoort het. Het is vrijwel duidelijk. Ik ken de regels al. De vorige keer had ik echt geprobeerd om een mes te vinden. Dat is niet gelukt. Nee, dit keer, geloof me, je gaat het vinden. Anders, je toch, het moet nooit gedwongen zijn, maar we gaan het zien. Oké, laten we meteen gaan vragen waarom ze niet hebben gepopt. Ja, waarom ze wel hebben gepopt? Waarom heb je gepopt? Ik ben best wel een leuke jongen. Je ziet er leuk uit, maar je bent veel te jong voor mij. Wat ben je? Ik ben 29. Oké. Aan je leeftijd. Duidelijk. Waarom heb je gepopt? Ik vind je niet mooi. Is goed. Ja. Hij is niet lelijk. Je bent niet lelijk. Maar niet mijn type. Maar dat mocht ik niet zeggen. Dus ja. Lelijk is ook wel fire hoor. Wat? Nee, ik vind je ook niet lelijk. Je bent niet lelijk. Maar niet mijn type. Oké. Wat maakt hem niet jouw type? Wat is off?
Zeg geen piepstem. Wat? Ze weet echt zo wie het is. Ze heel andere kleine. Ja. Je haar is niet zo netjes of zo. Wauw. Ja, en je gezicht gewoon. Ook al zie ik het bijna niet met jouw bril, maar ik denk het wel goed te kunnen zien dat dit het niet is. Dat is de enige reden? Ja. Waarom heb jij gepopt? Niet mijn type. Wat is je type, als ik vragen mag? Ik val op Turks. Oké. Okay. Turks? Ja, dat ben ik niet. Net zei je, wit. Bedoel je met wit ook? Ja. Turks. Turks, ja. Alleen Turks? Ja. Waarom heb jij gepopt? Niet mijn type. Haar is een beetje pleizig. Ja, ik ben dreads aan het groeien. En je sikje is nog niet helemaal vol. Het lijkt alsof een spatiebakje zit. Is goed. En maar jou zonder make-up? Ja, kan ook hoor. Oké. Ja, dat was het. CLS. Ja. Vrijwel duidelijk. Je hebt natuurlijk nog twee ballonnen over. Dames, ja, kunnen jullie hier komen staan? Mag hier staan? Oké. Okay. Nou, waarom heb jij niet gepopt? Ja, alles wat ik zo net heb benoemd. Hè. Hij is lang. Mooi kledingstijl. Dreads. Mag ik eventjes vragen om mijn bril af te doen? Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Zit erin? Jo, waarom ben jij? Dat is zelfs wat zij zegt, maar zij heeft hetzelfde type als mij. Ik merk het gewoon. Jullie kennen elkaar? Nee. Maar ze is Vlaams en ik ben oorspronkelijk ook van België. Ah, oké. Okay. Maar Nederlands nu. Misschien is er potentieel ook een vriendschappelijke... Ja, zeker. Ja. Maar we zijn daarvoor hier. We zijn hier voor de potentiële match. Nou, oké. Okay. Broer? Ja, toch? Je hebt twee ballonnen over. Je mag vragen stellen aan ze. Mm-hmm. Zo niet. Als je al genoeg weet en genoeg hebt gezien, mag je gaan poppen. Is goed. Ik weet genoeg. Ja? Ja, toch. Ik heb, kijk, als ik, je weet toch, als ik naar iets kijk, denk ik van... Oké, okay, je weet toch, ze is mijn type. Gaat het wat worden of niet? Snap je? Maar qua uiterlijk. Mag ik een naaldje, alsjeblieft? Dankjewel. Dus eigenlijk... Ga je poppen. Ja. Ik hou je oren dicht, je weet toch. Hij is best wel hard, man. Jezus. Oké. Okay. Waarom heb je haar gepopt? Ik zeg je eerlijk, ik val mij op slank, een beetje klein, je weet toch. Ik ben niet zo lang, hoor. Hè? Huh? Ik ben niet zo lang. Nee, ja, gewoon... Je wilt gooien, hè? Hè? Je wilt gooien. Gooien? Ja, je wilt daar gooien. Een dame gooien. Goede. Oh, met zou klein. Kunnen. Hou je daarvan? Ik zeker. Zeeles. Je toch, chemistry moet er ook zijn, snap je? Je voelt je geen chemistry. Nee, niet echt. Ja, jammer. Genoeg mannen voor mij. Dat is waar. Zeg genoeg voor in de zee, doe. Snap je? Ja, doe jouw ding. Pak jouw match mee. Oh. Wacht, ben je boos? Nee. Oké. Okay. Geïrriteerd. Je geïrriteerd? Geïrriteerd. Waarom? Oh. Waarom? Ik weet dat niet. Hij lijkt op iemand die ik ken, waar ik heel veel gevoelens voor had. Die heel heb je daarom gepopt? Oh, laat maar. Ik heb gepopt. Tja. Ja. Raak je emotioneel niet, toch? Hè? Huh? Nee. Nee. Nee, nee. Mijn wimpers doen zigzag. Ik hoor je. Ja. Dus één doetje. Kijk, het is gewoon, hij lijkt op iemand waar ik heel erg veel gevoelens voor had. Ja. En hij liet me gewoon denken aan die persoon. Maar... Damn. Ja man, doe jouw ding, pak jouw match meer. Duidelijk. Dus eigenlijk, je hoog je vragen meer stellen? Wil jij vragen weten? Wil je iets weten? Waar kom je vandaan? Amsterdam. Oké, okay, ja. Hoe oud ben je? Is dat nog 25. 25. En waar ben jij? Ik ben 22. 22, een goede leeftijd. Yes. En wat doe je? Ik werk bij Lucardi. Bij Lucardi? Ja. Dus hoe heet dat? Sieraden. Ja, ja. Oké, nice. CLS. Nee? Ik ben model en dagelijks leven ben ik... Ben ik trouwens ook nog. Ja? Ja, alleen niet echt voor hele hoge dingen of zo. Gewoon okay, lol en als er... We kunnen wat regelen. Voor de lol, alles. Ja, zeker. Ik vind het leuk. Zeker. Sowieso foto's maken is leuk, ja, toch? Zeker. Ja. Wat zien we hier, een match? Ja, ja toch? Hé, hey, ik ben geen eerlijk... Is gewoon, je toch, knap, is, leuk, je toch? Is duidelijk, hè? Aha. Is vrij wel duidelijk. Aha. Ja, ik zie een match. A match! Let's go! Kom, man, nou. Kom eens even. Kom. Nou. Adios, ja! Adios. Oh, ja, ja! Mensen, hey. Oké. Okay. Nee, duidelijk. Nee, duidelijk mensen. Dat was het.
2 matches, maakt niet uit. Ik had liever gehoopt dat iedereen een match zou kunnen vinden. Maar jammer. Vertel. Wat is je naam? Shout yourself out. En wat vond je hiervan? Aan het einde was best wel bizar. Ja, mijn naam is Celine. Wat vond ik ervan? Ja, jammer hè, van die laatste. Maar ja, zoals ik al zei, genoeg mannen voor mij. Het leek alsof je kookt van binnen. Ja, eigenlijk wel. Is oké. Okay. Dat is fijn. De volgende keer kan ik wel wat voor je regelen. Geen probleem. Ja, regel Jong Ellens voor mij. Nee. Het is een andere video. Dus gaan. Jong Ellens, je hebt gehoord. Vertel. Luna. Nou, ik vond het heel interessant. Wel leuk. Ja. Ik heb wel geen match voor je kunnen vinden. Misschien de volgende keer. Ja, wie weet. Volgende keer, inderdaad. Ja. Duidelijk. Nou, ook geen match voor jou gevonden? Nee, is niet erg. Maar ik ben echt benieuwd. Wat is met die vorige gebeurd? Ik ga het doen, ja. Sushi? Perfect, ja. Oh jee, ik pak de hand. Ik ga weg, man. Weg! Schatten. Oké. Nou, we zijn niet op date geweest voor de mensen die het willen weten. Ik heb hem wel gezien in de studio, want we maken allebei een beetje... Nou, hij maakt muziek. Ik wil muziek gaan maken. En daar vond ik hem niet zoals ik hem hier vond. Ja, toen zou ik wel mijn ballon poppen, hoor. Ja, nee, dus dat. Duidelijk. Maar misschien de volgende keer kunnen we het proberen. Wie weet. Vertel. Sorry. Nee, is oké. Okay. Vertel. Ja, ik vond het wel interessant. Ik heb ook geen match voor je kunnen vinden. Nee. Helaas niet. Maar ik vond het wel, ja, nieuw, interessant. Ja, dat ook. Ja, spannend. Next time. Mm-hmm. Vertel, waarom... Ja, nee, vertel. Ja, wat moet ik vertellen? Je hebt een match. Ja. Jee. Ik hoef niks meer te zeggen. Nee. Dat is wel duidelijk. Nou, vertel. Interessant. Ja, man. Maar geen match. Show yourself out. Oh, ik ben Celine. Dat was het. Oké. Okay. Dankjewel. Nou, als laatste hebben we toch een match kunnen vinden. Ja. Wat vind je ervan? Ja, het was sowieso een leuke ervaring. En ja, ik ben trots, man. Ik heb al iemand aan mijn zij waar ik potentie in zie. Oké. De dames zijn super enthousiast. Nou mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Als je wil meedoen met de volgende aflevering van Pop the Balloon of dat soort gelijke video's, vergeet je niet aan te melden. En vergeet niet, kom met je ID. Duidelijk. Zie jullie volgende video.